krijgen nou allemaal de kleren. Dat klinkt wel heel erg Amsterdams. Ja. Stel, je zou dat op z'n Rotterdams moeten zingen. Hoe zou het dan klinken? Ik denk toch een beetje hetzelfde. Ik denk hetzelfde. Kom jij uit Rotterdam? Jij zeker. Ja, waarom? Ik denk hetzelfde, we toch? Het er in de auto. Krijg. Krijg die, de klankkleur is denk ik... Ik denk niet dat het anders is. Nee. Nou, die taal is wel universeel, volgens mij. Heb jij nog wat specifieks met Rotterdam? De Passion heb ik gedaan. Ja, ik wou net zeggen, wat ging er door je heen toen je in dat puntje van de stond? Ik heb namelijk niks en mensen geloven dat niet, omdat het wordt altijd geassocieerd met voetbal. En natuurlijk, als je Amsterdammer bent, ben je voor Ajax en ik snap ook Rotterdam, ben je voor Feyenoord. Maar ik ken geen haat, totaal niet. Dus ik ga nu iets zeggen uit mijn mond. Ik stond op de Erasmusbrug en denk, wauw, wat is Rotterdam toch een mooie stad. Ik vind het echt, dat heb ik al eens vaker in interviews gezegd, ik vind het echt het New York van Nederland. Maar daarom ben ik ook trots als Nederlander op mijn land. Verschillende dialecten. Ik hou juist van plat Rotterdams, vind ik heerlijk. Plat Haags. Dat is toch mooi dat wij zo'n... Friesland ook, dat versta ik op Volendams, zo dicht op elkaar. Dat we zijn zo'n klein kikkerlandje, zoveel verschillende dialecten. En ook zo verschillende stadjes of steden die er totaal anders uitzien. Ja. Dus ik ben echt trots op Nederland. En ik, Rotterdam nogmaals, ik noem het echt de skyline van Nederland. Prachtig. Trots op Nederland en een Amsterdams hart. Ja, maar ja, zo jij een Rotterdams hart, natuurlijk. Ja. Hou je ook van je stad. Maar ik vind het juist mooi om complimenten te geven, als dat ook zo is. En daar zijn wij als mensen heel erg slecht in. Vaak als je er niet mee bent. Maar ik heb ook wel eens gezegd, ga ik je ook nog zeggen. Dat ik het Kuip, dan gaan we het over voetbal hebben, dat ik het Kuip mooier vind als de Arena. En dat is ook zo, maar dat is toch prachtig, heel wijds. En wij zitten in een soort UFO, ook leuk. Maar we moeten de naam gaan veranderen in Johan Cruijff. Kijk. Hè?